Dank u wel. Nou jongens, heb je een keer van de koning kregen? Ja, bij deze hoorn. Ja? Ja, bij deze. Ja. Oké, en hoe weer dat? Leuk. Ja? Die wel cool. Ja. Cool? Ja. Waarom eigenlijk? Omdat het toch meneer de koning is en de meneer de koning heb je nog nooit zien. Dan worden we er wel. Nee, dat komt helemaal goed. Shinky Knecht, team Shotrechter.